Ja, na maanden van relatieve stilte liet klokkenluidersite Wikileaks vanmiddag weer van zich horen. In een grote persconferentie in Londen presenteerde Julian Assange 287 documenten die samen aantonen dat er sinds 9/11 wereldwijd een enorme spionage-industrie is. Ze noemen het de spy files. In zeker 25 landen verkopen bedrijven apparatuur waarmee burgers stiekem kunnen worden geobserveerd. Van het afluisteren van telefoons tot het inbreken in computers en het lezen van sms'jes. Iedereen met een iPhone, BlackBerry of Android is screwed, om met de woorden van Assange te spreken. Alexander Klöpping, jij bent in Assange. Je hebt een mooi boek over Assange geschreven. Een jaar geleden was hij eigenlijk de man van het jaar. We hadden het bijna nergens anders over. Ja. Inmiddels is hij alweer een tijdje uit beeld. Ja. Waarom eigenlijk? Nou ja, kijk, Wikileaks, natuurlijk ongeveer precies een jaar geleden was het inderdaad, dat was de hype zelf. En sindsdien is hij natuurlijk onder huisarrest komen te staan. Hij moet zich iedere dag keurig melden bij de politie in Groot-Brittannië. Hij zit in een van een landhuis van iemand die hem steunt. En tot nu toe zijn ze volgens mij vooral bezig geweest met het in leven houden van die organisatie. Want vergis je niet, zij kunnen geen geld meer ontvangen. Het is een best wel kostbare operatie. Wikileaks draaiende houden. Het kost vooral juridisch gevecht. Het is heel duur. Helemaal omdat hij natuurlijk in Zweden een beetje gerommeld heeft met die vrouwen. Ja. Die rechtszaak moet nog een keer komen. Niet heel handig van hem. Nee. Maar dat zorgt er wel voor dat het feit dat zij geen donaties meer kunnen krijgen van gewoon burgers, maakt dat die site bijna niet kan overleven. Het is eigenlijk ook echt een schande dat creditcardmaatschappijen, in dit geval Visa en Mastercard, die gewoon het onmogelijk maken om aan deze journalistieke organisatie, want het is het in principe, je kunt het ermee eens zijn of niet, maar ze leveren heel veel bronnen voor ook onze kranten, dat wij daar als burgers niet meer steun aan kunnen leveren. Is heel raar. Als wij niet meer zouden abonnementskosten kunnen betalen voor NRC, dan is de wereld te klein. En bij Wikileaks vinden we het opeens heel normaal dat de bron in de gevangenis zit en daar aan het wegrotten is zonder zaak. Dat komt misschien omdat niet iedereen zo ontzettend enthousiast als jij bent over Wikileaks. Was niet iedereen, ook vorig jaar niet. Er waren veel tegengeluiden van het is eigenlijk misdadig wat hij doet door al die diplomatieke files maar op straat te leggen. Kortom, er waren nogal wat meningen. Tuurlijk, je kan voor en tegen zijn over of het goed is dat zij bepaalde bronnen openbaar maken. Maar ik denk dat je ontegenzeggelijk kan zeggen dat als kranten in Nederland hun voorpagina's ermee beplakken, als het ware, met al die informatie die uit Wikileaks komt, dat is in ieder geval enig, nou ja, zijn ze wel wat verschuldigd. Laten we zo, of je het vervolgens eens bent met hun journalistieke praktijken. The Guardian bijvoorbeeld. In het begin heel groot supporter. Nu een van de grootste vijanden geworden van Wikileaks. Klopt. Het is bijna een aanklacht die ze bijna iedere dag doen. Maar het schande dat creditcardmaatschappijen bepalen of wij ze mogen steunen, ja of nee. Okay. Dat heeft misschien iets met de relatieve rust te maken van de laatste maanden. Laten we even kijken naar vanmiddag, de persconferentie. The whistleblowing website WikiLeaks has begun releasing sensational information on the multi-billion-dollar global spying industry. The database contains hundreds of documents shining a light on the methods being used by secret services all over the world. They say that 10 years ago this is an industry that really didn't exist, but that 9/11 provided essentially a license for companies to start developing spying systems that basically affect all of us. Ja, het is niet de persconferentie, maar het nieuws zoals het gebracht werd door de grote nieuwsstations vanmiddag. Wat is het? Jij hebt het voor je? Ja, wat het is wat ze noemen, het zijn wat ze noemen de spyfiles. Je kunt het zien op spyfiles.org. Wat ze hebben gedaan is ze hebben verzameld wat allerlei beveiligingsbedrijven tegenwoordig maken om burgers af te kunnen luisteren. Gisteren werd heel groot in het nieuws dat er 140 miljoen telefoons op de wereld zijn. Meestal Android en BlackBerry. Waarbij de providers sms'jes kunnen meelezen, precies weten waar je bent, welke locatie. En dat is maar één voorbeeld van een heleboel bedrijven die nu software maken om ons te volgen als burgers. En die bedrijven, die software komt ergens vandaan. Dat is een industrie geworden die heel groot is. Hij is nu ongeveer 5 miljard per jaar waard. Het is een grote industrie. En je moet je voorstellen, er zijn allemaal beurzen. En 10 jaar geleden kwamen er nog 20 mensen op zo'n beurs af. Maar nu zijn er beurzen overal ter wereld waar er alleen maar bedrijven staan die afluisterapparatuur verkopen. En is dat illegaal eigenlijk? Het gebruik daarvan kan zeker illegaal zijn, ja. Maar het maken van de software, naar mijn mening niet. Of naar mijn overtuiging niet, maar dat kun je natuurlijk, ik ben geen jurist. Maar nu, die beurs is in ieder geval heel populair geworden. In Dubai was dit jaar de laatste grote. En wie kwamen daar allemaal langs? Er kwamen meer dan 1500 mensen om afluistersoftware te komen. Grote Arabische landen vooral. Die zijn erg geschrokken van de Arabische lente.
wat daar gedaan kon worden met al die sociale media. En willen nu allerlei software inkopen om hun burgers te onderdrukken. Maar het gebeurt niet alleen in die Arabische landen. Dit gebeurt ook in Duitsland. Werd 2 maanden geleden bekend dat de Duitse overheid de zogenaamde Bundestrojaner maakte. Bundestrojaner, dus een Trojaans paard van de overheid. Waarmee ze het mogelijk maakten om, als zij iemand uitkozen, een crimineel of ieder ander die ze wilden, om mee te kijken met de webcam die thuis staat. Om mee te luisteren met de microfoon die aanstaat. Om permanent te zien waar mensen zijn. Is er volgens jou een relatie tussen het feit dat gisteren dat nieuws naar buiten kwam en vandaag opeens, daar is hij dus weer na zo lange afwezigheid. Hey, Assange. WikiLeaks is natuurlijk in de problemen. Dat kun je wel zeggen, want zij hebben al heel lang niets nieuws uitgebracht. Je zou dit ook wel kunnen zien als een soort wanhoopskreet. Het heeft niet zoveel met gisteren te maken, maar het is niet nieuw. Wat zij nu hebben verzameld zijn... Ja, laat even kijken wat dus daar eens wat mee. Kunnen we het laten zien aan de kijkers thuis? Dit is een wereldkaart en ik kan dan Nederland aanklikken. En dan zie je de drie bedrijven die in Nederland dit soort software verkopen. Nou, dat zijn Group 2000, Pine Digital Security en Fox IT. Ja, vinden jullie dat vervelend dat jij dat nu noemt? Waarschijnlijk zijn ze daar niet blij mee. Maar nogmaals, dit komt uit openbare brochures. En dit is software die zij verkopen. Misschien is er niks mis met het maken van die software. Dat zou je kunnen zeggen. Misschien is er iets mis met het gebruiken van die software. Dat is natuurlijk, dat kan je stellen. Ja. Maar het feit is dat er dit soort bedrijven bestaan. En zoals we heel moreel doen over oorlogswapens maken, is dit ook een vorm van wapens maken. En dit gebeurt. En het mag dan niet helemaal nieuw zijn, maar ik vind het wel sterk dat WikiLeaks het zo letterlijk op de kaart zet. Het gebeurt en het wordt steeds groter. En er is dus een handel in wat eigenlijk? In gaten in het systeem? Hoe je dit moet zien, kijk, zij kunnen software maken waardoor je letterlijk jouw telefoon kan afluisteren. Ja. Dus jouw sms'jes kan lezen, jouw locatie permanent bij. En hoe ze dat doen, is iedere echt goede hacker heeft dan een zogenaamde zero-day op zak. Dat is een gat in software waardoor je een computer kan overnemen. En die software is geld waard. En er zijn dus beurzen, zoals ik net zei, waar dat soort gaten verkocht worden. Als jij een gat hebt ontdekt in software, dan ben je rijk. Want dat gat is geld waard. En als je dat aan dit soort bedrijven verkoopt, aan de overheid, aan de Syrische overheid... Heeft het iets met Stuxnet te maken of niet? Stuxnet is een voorbeeld. Dat is eigenlijk het mooiste voorbeeld om dat woord maar te gebruiken van waar dat soort gaten, wat je kan aan schade ermee kan doen. Laten we even kijken. In June last year, a computer virus called Stuxnet was discovered lurking in the databanks of power plants, traffic control systems, and factories around the world. 20 times more complex than any previous virus code, it had an array of capabilities. Among them, the ability to turn up the pressure inside nuclear reactors or switch off oil pipelines. And Stuxnet could tell the system operators everything was normal. Dus wat hier gebeurt, is dat hier een Iraanse kerncentrale onklaar is gemaakt met software. Dus je hoeft geen, als Amerikaanse overheid, en je bent niet zo'n fan van Ahmadinejad, hoef je geen F-16 meer te sturen om een bommetje te gooien. Je kan software schrijven. En dit is een soort dit is het grootste voorbeeld eigenlijk van wat je kan doen met dit soort gaten. Als je maar genoeg gaten bij elkaar stapelt. Hier is dus letterlijk zo gedaan dat waarschijnlijk de Amerikaanse en Israëlische overheid hebben genoeg van dat soort gaten gekocht. Een mooie combinatie ervan gemaakt. Een virus gecreëerd. Wat alleen maar op één type computers daadwerkelijk activeerde. Namelijk in kerncentrales van Iran. En wat dat ding deed, was die centrifuges gingen iets te hard draaien. Waardoor letterlijk die kerncentrale kapot is. Dat is oorlog voeren. Ja. En dat gaat met software tegenwoordig. En wat is nu de winst van Assange? Want je verdedigt Assange nog steeds? Ik vind het heel goed dat dit op de kaart gezet wordt. Want nogmaals, die oorlogsindustrie, als je bommen maakt in Nederland, dan zijn heel veel mensen niet groot fan ervan. Maar er zijn heel veel bedrijven, ook in Nederland, die oorlogstuig maken. Die dit soort producten maken waarmee je burgers kan afluisteren. En of je het daar nou mee eens bent of niet, het gebeurt op grote schaal. En ik vind het goed dat hij dat op de kaart zet. Dankjewel.